Boksen op de zaterdag. De Rollerbaan Pitch. Mooiste dag van de week met Richie Baks van de CDA. En ja goed, Henk, toen heb je me al zo vaak opgenomen als ik een liedje sta te zingen. Dus ik denk dat het helemaal goed gaat komen hier. Prima. Pitje. Gaan we? Zeker. Hoi, ik ben Richie Baks, nummer 5, Lies 3 CDA. En ik woon in Kloes-Glen-Zuid. Met mijn 3 dochters en mijn vrouw. De vrouw is heel actief bij VNL met de kinderen die handballen. Ik maak muziek en ik wil mijn kinderen later ook nog en de kleinkinderen dat ook gunnen dat die in een vereniging actief kunnen zijn. Zelf ben ik voorzitter van de Sociëteit Oud-Prinsen, grootvoorzitter zelfs. De vastelovend dragen warm hart toe. En ik wil dat er een mooie buurthuis komt over met z'n allen samen kunnen komen, elkaar kunnen helpen en de gemeenschap nog verder kunnen versterken. Nummer 5, Lies 3, Richie Baks.